Welkom bij een nieuwe vlog. En je hebt wel al gezien, ik ga meedoen met K3. Ik heb dus gezien dat K3 hun Insta weer een klaasje zeert die vooruit. En ik had dan voor de klucht op mijn Instagram hier gezet. Kijk ze, we gaan hier direct een keer toe. En ik had er dus voor de klucht op gezet, hey, zo kan ik niet meedoen met K3 voor een nieuwe YouTube video. 95% van de stemmen ja en 5% nee. Dus in totaal zijn er 437 mensen van ja gezegd en 22 mensen van nee. Dus ik ga me inschrijven voor K3. Maar natuurlijk, K3 en Langkaar. Moet ik ook Langkaar in? Ah ja, anders zou het dat niet aan gasten. We gaan dat hier direct een keer arrangeren. Woehoe! Hallo? Minuutje. Wacht. Hallo, ik ben Arne. En ik wil meedoen met de nieuwe K3. Wacht, maar kan ik wel een klein beetje museum met mijn parukgasten. Amai. Hallo, ik ben Arne en ik wil meedoen met de nieuwe K3. Ik wil me graag kandidaat stellen, omdat ik super grote fan ben van Jinder. Ja, als ik gewoon eens hier een keer ijskrim. Ik ga dat weer proberen te filmen bij dat keer. Hoe ik met een computer een scherm aan het filmen. Ja, ik kijk dit met mijn park wel een klein beetje skeer van. Dat is allemaal niet. Neem op, hopla. We zijn vertrokken. Kijk de carrière. Ik had dus een beeld gevonden, Studio 100, op de website van Studio 100 gasten. Schrijf je in. Schrijf je in. Voornaam Arne, kijk, ik ga heel eerlijk zijn, dat is tekst knakkelij vult. Achternaam, ja, Halloween, oei. Ja, ze vragen er dus nu ook met een e-mailadres en ik ga ook proberen voor hier en daar tot te bluiren. Ik kan dat nog niet, maar ik ga dat wel proberen. Maar dat je er niet allemaal mijn adres weet. Ja, dat is van een goeie zin. Geslacht. Man, vrouw, zeg ik liever niet. Man, man. Ah ja, man. Adres. Ja, dat alweer dus proberen te bluiren of over te slaan. Ja, gasten, zijn u dus eventjes gevraagd, mijn adres, mijn straat en mijn nummer. Ja, ik heb dus eigenlijk ook een hoofd van corona. Mijn straat en mijn nummer, mijn postcode, mijn gemeente en nog een stuk wel ze gevraagd. Ah ja, zwart. Nu zitten we aan land. West-Vlaanderen is dat zeer. België. Oké. Geboortedatum, dat moet allemaal niet dat je dat weet. 13. 13. 11. 2001. Hop. Telefoonnummer, dat gaan we ook overslaan. Ik weet dat zelfs niet van buiten eigenlijk. Voilà, zijn telefoonnummer is ingevuld. Wat is je beroep of studierichting? Ah ja, schilder, nee gasten. Schilder. Waarom wil jij deel uitmaken van K3? Hier komt het antwoord. Ik zou graag meespelen in K3 omdat dat super stoer is. Punt. Ja, dat is als stoer zeer dat ik wil meespelen met K3 gasten. Ja, hier zijn, enter, oké. Heb je een muzikale opleiding of ervaring? Nee. Heb je een dansopleiding of ervaring? Nee. Deed je eerder al mee aan een televisieprogramma in Vlaanderen of Nederland? Nee.
Amai, en pijs dat ik eigenlijk overal wel ja moet hebben antwoorden voor deel te maken van dat nog iets wat. Heb je nog iets dat je ons wilt vertellen? En je zoekt er hun bij zetten, het is een kluchtje gasten. Nee. Nee. Hopla. Upload hier een foto van jezelf. Oké. Ja. Wacht, ik ga rap een foto pakken met de webcam van mijn computer hier. Fotoboot. Allee gasten, dat kan toch niet serieus zijn. Met aftalen alle gasten, amai, mijn oren zijn raar. Oké. Upload hier een foto, Oei. Recent. Fotoboot. Staat dat hier niet tussen misschien? Hier zijn foto's. Fotoboot. Hoppa. Kies foto om te uploaden. Allee gasten, dat is toch wel... Oké. Plak hier een URL naar een video van jezelf. Stel jezelf kort voor, deze video mag je online plaatsen via YouTube. Gasten, ik ga hun een YouTube filmpje daarin zetten, nee? Ah ja. Ja, het zal hier eventjes pauze zijn, En weet je wat? Hier zijn we toch. Welkom met mijn YouTube kanaal. Dat is zo'n intro dat ik ooit gemaakt heb. Amai. Kopiëren. Kom bij K3. Hop. Plak. Hey, het is goedkeurd. Om kandidaat te zijn, moet je een reglement aanvaarden. Het reglement. Ja, ik ga akkoord. Ja, we kunnen niet anders. Bedankt, we hebben jouw gegevens goed ontvangen. Ik doe weer mee met K3 gasten. Ik wil nog van je leven weten. Dus ik ben nu dus officieel ingeschreven voor mee te doen met K3. Dus vanaf nu is het in plaats van Arne, Karne. Ja, ik vind dat ik nu ook wel een keer... Oei, we gaan dat hier eerst hier in pauze zetten. Zeg. Hopla. Stop. Hopla. Voilà, dat is er allemaal geregeld, gasten. En nu pees ik dat ik een liedje moet zingen, nee. Wacht, gasten. K3 songtekst. Songteksten.net. Hier zijn 10.000 luchtballons, speciaal voor je underhazen. We hebben er nog nooit aan beginnen. Stefan, bedankt voor te kijken naar de vlog van eens. Het zal misschien weer een beetje een mindere vlog zijn dan je er hoesten. Als er hier updates komen dat mag meespelen met K3, maar ik vrees dat we voor nog kunnen dat zeker weten laten weten. We hebben dus een host van corona ook. Dat gaat al bij al eigenlijk redelijk goed met mijn corona. Juist dat ik een beetje kort van huis ben af en toe. Dat is het eigenlijk. En ja, hun vanaf als we het daar vindt, hun direct aan huis, maar dat is eigenlijk aan betalen. Nu iets wat, als ik hier mag meedoen met K3, dan kunnen we dat allemaal zeker weten laten weten. Ja, meer kan ik hier eigenlijk ook niet zeggen. Ik ging eigenlijk eerst, was van plan voor dat er een kleedje te halen van K3, een regenboogkleedje, maar ja, met dat ik in quarantaine zit, mag niet buiten komen. En voordat het bestellen naar uit, het al goed en wel niet, maar ik kan niet hosten worden. Ik zei, ik kan dat een paar hier, kijk, ik nog een paar ruiten liggen. Ja, en eigenlijk, daar staan we wel nog heel lang kort in me. Kan ik dat gewoon, dat is vanaf nu mijn nieuwe haar gasten. Moet je er niet bij, dat is geen paar ruiten gasten, dat is, ik heb dat hier juist eens hier laten groeien. Nu iets wat, Stefan bedankt voor het kijken naar de video. En tot de volgende keer, tot misschien app Studio 100. Want wie weet ik wel verkozen voor de nieuwe K3, hè. Stel je maar een keer voor, niet gasten. Salut!